De prijs, de Jan Heijmansprijs, is kennelijk een onderwijsprijs die ik eerder niet ken. Maar het is wordt jaarlijks gedaan door de co-assistenten vanuit het VU Medisch Centrum. En het is een teken van erkenning aan de opleiders voor hun bijdrage aan hun eigen ontwikkeling door les te geven en supervisie op de klinische afdeling. Voor mij betekent dit een grote eer om gekozen te worden als de beste specialist. En ik vind het ook fantastisch dat wij hier op Aruba een bijdrage kunnen leveren aan de ontwikkeling van de toekomstige basisartsen. De betrokkenheid van hem voor zijn patiënten, het Jump 18 project, voor de collega's, het teamgebonden werken, maar ook de betrokkenheid bij zowel de studenten. En met name ook de aandacht voor persoonlijke ontwikkeling en stimuleren van de persoonlijke ontwikkeling van de studenten. Dat is wat ik echt heel erg waardeer in Dr. Boussari. Wat ik heel leuk vind aan Dr. Boussari is dat vanaf het moment dat ik hier ben begonnen, hij meteen echt indruk heeft gewekt. Je bent hier niet als co-assistent, je bent hier echt als onderdeel van het team. Het is niet alleen maar voor hij komt en gaat weer en het is niet de moeite waard om daarin te investeren. Maar hij heeft mij echt het idee gegeven van voor de tijd dat je hier bent, zien we je echt als een collega en nemen we je ook zo mee in de besluitvorming naar patiënten toe. Dus dat heeft voor mij echt voor het eerst echt het gevoel gegeven dat ik niet alleen co-assistent ben, maar ook echt een plek heb in het ziekenhuis en in het team. En daarbij vind ik het ook heel leuk dat hij altijd blijft stimuleren om kritisch te denken van waarom doen we dit beleid en niet alleen maar klakkeloos natuurlijk de richtlijnen te volgen, maar ook een beetje de gedachten daarachter mee te nemen in die besluitvorming. En dat vind ik echt heel bijzonder. Ja, laat ik zeggen dat ik echt enorm trots ben dat in dit geval Dr. Jamil Boussari deze prijs heeft gewonnen. Het laat zien dat onze medisch specialisten investeren in mensen, goede kennis en kunde hebben en ook gezien worden in het buitenland. Opleiden, scholen is enorm belangrijk. Iedereen weet dat zijn de bouwstenen van een samenleving. En we laten dus eigenlijk als ziekenhuis zien dat we investeren in de gezondheidszorg. En dat patiënten, mensen, medewerkers hier een hele mooie, goede plek hebben.